Create headers en footers. Een header, ofwel koptekst, is een tekst die aan de bovenkant van elke pagina van uw afgedrukte werkblad verschijnt. Een footer, ofwel voettekst, is een tekst die aan de onderkant van elke pagina van uw afgedrukte werkblad verschijnt. U kunt typen in uw header of footer, of u kunt vooraf gedefinieerde headers en footers gebruiken. De header- en footergebieden zijn verdeeld in 3 secties: links, rechts en midden. Kies de Insert tab. Klik op de header- en footerknop in de tekstgroep. Uw werkblad verandert in een Page Layout View pagina-indeling en de Design tab verschijnt. U merkt op dat de cursor zich in het middelste gedeelte van het headergebied bevindt. Klik op de rechterkant van het headergebied. Klik op Page Number in de Header en Footer Elements groep. Wanneer u het document afdrukt, zal Excel het paginanummer plaatsen in de rechterbovenhoek. Klik op de linkerkant van het headergebied. Typ uw naam. Wanneer u het document afdrukt, zal Excel uw naam in de linkerbovenhoek plaatsen. Klik op de Go to Footer knop in de Navigation groep. Excel verplaatst naar het footergebied. Klik op de footerknop. Er verschijnt een menu. Klik op Path to your document. Excel zal de locatie plaatsen van uw document aan de onderkant van elke afgedrukte pagina. Om terug te keren naar de normale weergave, kiest u de View tab. Klik op Normal in de groep Workbook Views.